blomme hier. Ik zie jullie verschillende patronen. Dat is diezelfde type. Daar is alle type ook tussenin. Maar hij is gevormd. Vrouw neemt vormen. Vrouw neemt stanken. Kom nou. Ik zeg jou, een vrouw prijst de Heer. Zij is hier wat kan bouwen. Ja. En ze is ook iemand kan afbrengen ook. Amen. Maar ik zeg jou, God, als God een vrouw geroepen. Yes. Dan roep je een vrouw tot stand. Ai. En hij staat prijs de Heer wat hij vrouw maakt als plaats gemaakt. Aan die hemel en op je aarde. En vanmorgen vrouwens. Zie God voor jullie als kostelijk. Halleluja. Nou die woord praat over die vrouw. Ja. Hij zegt een vrouw zo waarde. Kom aan. God houdt van waarde. Ai. Hij houdt van kwaliteit. Ai. Hij houdt, prijs de Heer, dat een vrouw naar de baan moet gaan. Maar waarde is boer. Ik zeg voor je boer koralen. Nou kijk koralen, dan hij toppunt bereikt, maar die vrouw heeft die toppunt langer bereikt. Ja. Maar God kan misschien iemand anders kiezen dan Jezus. En nou ja, geboren te geboorte. Maar zeg maar, God kiest voor Maria. Yes. Kostelijke zinnen. Bankbrekers. En vanmorgen prijs je Heer omdat je die moeders vanmorgen lekker voelen. Ja. Hier gaat niet om dat je nu vanmorgen gered is. Of je niet gered is niet. Of je bekeerd is of niet gebekeerd is niet. Vanmorgen ziet God die vrouw raak. Yes. Kom nou. Die vrouw prijs je Heer. Ik heb vanmorgen een patroon. En die is. Weet je die pastor om 2 per dag te zeggen. Een man kan maar alleen blijven, maar hij zal niet zo wijs van een vrouw niet. Ai. Man, ik zeg jou, man. Ik zeg jou, ik ben daar aan de camera alleen. Maar kijk ook maar zo een goeie neem ook naar daar, maar ik kan volgende week gewaas worden. Amen, prijs je Heer. Amen, als ik lessen is, zal ik hem doen. Sometimes zie je die bed ook daar, jongen. Ik ben er net zo toe. Ja. Maar ik kan het 4 minuten opvoeren. Amen. Amen. Of sometimes kan ik met een huis gaan kopen. Ja. Amen. Ja, we doen ons operatie. Dit is met z'n alleen. Maar als je die vrouw hebt, is alles voorbereid. Als je die bekken komt, die hij zit te vastreik. Die hij zit te kleren. Ai. Die hij zit te vorm. Hier, kijk, God trekt voor jou aan. Hij geeft jou kleren, hij geeft jou vorm. Hij geeft jou gestalte. Ai. Zo'n vrouw is, hij mag met jou netjes. Hij mag je zo achter elkaar dat je kan weer een naald kan gaan. Ai, man, je kan weer een naald getrekt worden. Zo vanmorgen vrouwens, weer vanmorgen speciaal. Ja. Vanmorgen gaan we mee voor die vrouwens. En Jezus. Ja. Waarschijnlijk samen van dat Jezus die vrouwens uplift niet. Ja. Want die Jezus, zijn kracht, zijn wil, zijn hand, als een hele openbaar. Ja. Hoe kan die mannen moet niet afgeskipt worden? Hoe kunnen we ons maar vanmorgen als die vrouwen? Want ik zie dat je water als een zin gekregen aan een dochter. Als je voor mij al was hier. Ja. Maar ik zeg dat alles gebeurt. Want kijk aan die ding. Ja. Ja. Kom nou. Die mannen staan alleen. Ja. En God ziet die alleen van die man. En God maakt allemaal aan die slap. En als allemaal gezien heeft wat gebeurt met ons, dan is hij maar vreselijk. Ik zeg jou, het is een tienkant. Ja, het is een tienkant. En God maakt hem aan die slap en aan een rap in de kant. Maar ik zeg jou, prijs hier, dat is aan die vrouw. Daarom de vrouw is bij sterk. Zodat jaken wordt weldig mee. Als een boer wat zich alles hier weer maakt, dan slapeloze nachten. De jaken, ik zeg al 5 uur zijn al wakker. Maar ik denk aan al die dingen wat iedereen moet maken. Zij staan die baan, ze zijn de baanbrekers, zij staan zo'n vrienden halen voor. En hoeveel was het de vrienden voor ze halen? Zij zijn de jakens man. Dit is maar zo'n gewonkie. Want die God uitverkiest. Amen. Hij zei niet dat die God uitverkiest. Yes. Hij wordt hier de Heilige Geest verordineerd. Halleluja, tot hij de jagens gaat. Van die werken staan uit. Van die vrucht van die Geest wordt volbrengt. Yes. Maar dan heb je hier getuigd hier. Amen, ik kan daar maar raken. Amen, over die Geest van die Heer. Van wie van die Heer? Ik wil het nog net zo, die is lang gewoon niet, want die is mannen van die Heer, maar dat vrij maken. Een zekere vrouw ons ook hier. En net kan dit een inspuiting geven. Want ons gaan we inspuiting ook nodig. Ons heeft hij kracht nodig. Amen. Amen, is dat misschien zwak is.
En jy was sterk as jy plig my swakheid te help. So vanmôre prys die Here. Hulle sê, kom staan op ons voete vanmôre. Amen. Lekker, so lekker. Ek is maar dat dit is 'n toewyding. Ons moet net 'n bietjie na die Here toe. Vanmôre is dit mekaar aan bid.